best opvallend van de 5 spelers van PSV die dit It was an interesting soccer game. heeft de Spieder vandaag maar 1 in de basis, dat is Gakpo. Yes, that's what we think. Met gedeeld clubtopscorer Vitesse op de bank. Sahavi die natuurlijk al 4 in heeft liggen. Bruma. André dus een aardig wat doelpunten bij PSV. Niemand. Ja, dank je. 6 doelpunten in de Eredivisie. De vergelijking, Karlsson met de 8. De wind. No, I don't think she wants coffee. Die hebben er meer gemaakt dan de topscorer van PSV. She just wants to snore.